Fawa Kamimati, welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranang-Tongo en dan in het Nederlands. Abonneer op dit kanaal en geef deze video een duim omhoog. Laten we meteen beginnen. Miere atorik ba. Miere atorik ba. Ik heb het verhaal al gehoord. Mi is ik. Kba is al. Dus als je jere en kba combineert, heb je al gehoord. Atori is het verhaal. Miere atorik ba. You must do avroko. You must do avroko. Jij moet het werk doen. You is jij, moest is moet. Do avroko. Doen is doe. En avroko is het werk. You must do avroko. Jij moet het werk doen. Densma epina. Densma epina. De mensen zijn aan het lijden. Densma is de mensen. Dat is de mensen zijn aan het lijden. Is pina. Densma epina. De mensen zijn aan het lijden. Mi evroko tide. Mi evroko tide. Ik werk vandaag. Mi is ik. Evroko, ik werk. Tide is vandaag. Mi evroko tide. Mi evroko tide. Ik werk vandaag. Demching etaki tuumsi. De kinderen praten veel. Demching etaki tuumsi. De kinderen praten veel. Je leest Peking, maar je zegt ching. Je zegt etaki, je kan ook zeggen etak. Demching etak tuumsi. De kinderen praten veel. Nonaki adoro. Nonaki adoro. Sla de deur niet. Er staat eigenlijk letterlijk niet sla de deur. Dus no is niet, naki is sla, adoro is de deur. Je kan ook zeggen nonak adoro in plaats van naki. Dus nonak adoro. Mi eseki mi ede. Mi eseki mi ede. Ik schud mijn hoofd. Mi, ik, eseki, ik schud, mi ede. Mijn hoofd. Mi is ik en mi is ook mijn en ede is hoofd. Mi is ik, mi ede. Mi eseki mi ede. You no bribi amang. You no bribi amang. Je gelooft de man niet. You is jij of je. No is een ontkenning, dus dat is niet. Bribi is geloven. Amang is de man. You no brib amang. Je kan brib ook zeggen in plaats van bribi. Sane pasa na strati. Sane pasa na strati. Wat gebeurt er op straat? San, wat? E pasa gebeurt na strati op straat. We zeggen soms ook san e psa na strati. Dus in plaats van pasa zeggen we psa. You muskoti asniki. You muskoti asniki. Je moet de slang snijden. You, je, moet. Asniki, de slang, koti, snijden. Je kan ook zeggen, you muskot asniki. Dus in plaats van koti, maak je hem kleiner, kot asniki. Densma esingi wan poku. Densma esingi wan poku. De mensen is densma, esingi, zingen, wan poku, een lied. Densma esing wan poku kan je ook zeggen, want dan maak je hem kleiner. Maar je zegt normaal gesproken gewoon esingi wan poku. Mi libi naar Nederland. Mi libi naar Nederland. Ik woon in Nederland. Mi is ik, libi is wonen of leven, na is in Nederland. In de spreektaal zeggen we vaker mi lib naar Nederland. Dus in plaats van libi zeggen we lib. Akon roko is de. Akon roko is de. Hij kwam werken gisteren. A is hij. Kon is kwam. Roko is werken. Is de is gisteren. Kon zeg je als kon. Akon roko is de. Mi eleri Sranang Tongo. Mi eleri Sranang Tongo. Ik leer Sranang Tongo. Mi is ik. Mi eleri is ik leer. Sranang Tongo is Sranang Tongo. Je kan hem ook kort zeggen. Me leri Sranang Tongo. En je kan zo zeggen me leer Sranang Tongo. A e jompo tapu abedi.
A e jompo tapu abedi. Zij springt op het bed. A e jompo is zij springt. Tapu is op. A is het. Bedi is bed. Je kan ook zeggen A e jompo tap abedi. Dus in plaats van tapu, tap abedi. Mi bai wan buku. Mi bai wan buku. Ik heb een boek gekocht. Mi is ik. Bai is gekocht. Wan is 1. Buku is boek. Deze zin is in de verleden tijd. We zeggen niet mi e bai, maar mi bai. En dat betekent dat het voltooid is. You e grabu samitaki. You e grabu samitaki. Grabu is begrijpen. San is wat. Mitaki is ik zeg. De zin is een vraag doordat we de zin vragend eindigen door vragende toon te gebruiken. Mi ego beri amang. Mi ego beri amang. Ik ga de man begraven. Mi ego is ik ga. Beri is begraven. Amang is de man. Je kan ook zeggen mego beri amang. A is seri meti. A is seri meti. Hij verkoopt vlees. A is hij. Seri is verkopen, dus hij verkoopt. Meti is vlees. Je kan ook zeggen A is ser meti, dus zonder de i. Zo zeggen we het in de spreektaal. Mi otaigi yu tamara. Mi otaigi yu tamara. Ik zal het je morgen zeggen. Mi o is ik zal. Taigi is zeggen. You is je. Tamara is morgen. Je kan het ook afkorten. Motaigi yu tamara. Afadong na grond. Afadong na grond. Hij viel op de grond. A is hij. Fadong is viel. Na is op de. Grond is grond. Dus je zegt fadong met een G en grond met een G. Mi mus puru awagi. Mi mus puru awagi. Mi mus, ik moet. Awagi, de auto. Puru is weghalen. Je kan ook zeggen mi mus pur awagi in het kort. Dat zeggen we in de spreektaal. Mi mus pur awagi. Mi oyuru wan otto. Mi oyuru wan otto. Ik ga een auto huren. Otto is auto, yuru is huren, wang is 1, mi o, dat is ik zal of ik ga. Moyuru wan otto als we hem afkorten. Mi everi de moi krosi. Mi everi de moi krosi. Ik trek mooie kleren aan. Veri is aantrekken. Krosi, den krosi is de kleren. En mooi is mooie. Je kan afkorten door te zeggen mi weer de moi krosi. Dem ching e waka gonaskoro. Dem ching e waka gonaskoro. De kinderen lopen naar school. Dem ching is de kinderen. Je zegt geen piking, maar dem ching. E waka lopen gonaskoro naar school. Agersi leki eng mama. Agersi leki eng mama. Agersi leki is hij lijkt op. Eng is zijn. Mama is moeder. Je kan ook zeggen Agersi lek eng mama. Dus in plaats van leki, lik. Awinti e wai tranga. Awinti e wai tranga. De wind waait hard. Awinti is de wind. E wai is waait. Tranga is hard. Awinti e wai tranga. Arkibung tewang bigisma etaki. Arkibung tewang bigisma etaki. Luister goed als een ouder spreekt. Arki is luisteren. Boeng is goed. Te is als. Wang is 1. Bigisma is ouder. En etaki is spreekt. A edringi wang cola. A edringi wang cola. Zij drinkt een cola. A edringi is zij drinkt. Wang is 1. Cola is cola natuurlijk. Je kan ook zeggen in het kort A edring wang cola. In plaats van dringi, dring. You kan yippie me. You kan yippie me.
Kan je me helpen? You is je. Kan is kan. Jippie is helpen. Me is mij of me. Je kan het afkorten door te zeggen you can yip me. In plaats van jippie, jip. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan, want dan wordt het nog makkelijker. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.